er makkelijk in lezen. Maak je nou uit? Nou, in deze kofferbak is dus echt net lang uit achterin lissen. Toch is de Volkswagen Up een van de populairste auto's in Nederland. Hebben het echt een heel soort verkocht. Publiek als de Kia Picanto, Renault Twingo of de Peugeot 108. Het binnen zuinige auto's en net zo heel duur om 1200 te keerpjen. En ze zijn natuurlijk super makkelijk om in te parkeren. Maar Jeroen, in Amerika zijn die auto's grif grutter. Of net? Ja, Amerika, het land waar alles grutter is, dus ik de auto's. Dit is onze auto, een Hyundai Kona. Deze auto wordt in Amerika nog altijd gezien als een Lietse auto. Dus ik ben onderweg van een vriend en die rijdt in een echte Amerikaanse auto. En dit is de auto van mijn vriend. Oeh, hij gaat ik maar terug. Wat een schijn. En we hebben om te tonen hoe grut dat hij precies is. Hij komt bijna tot mijn borst. Dit ding viel echt gigantisch aan. En als je dan uitstappen wil, maar ze zien hoe heeg als het dan zit. Want de knibbel staat. En als het wit was hoe groot de achterbak is. Ik kan er makkelijk in lezen. En de reden waarom Amerikanen graag in zulke grote auto's rijden willen, dat binnen een verschillende dingen. Het is nou prachtig waar, maar in de winter laat je een heel soort sneeuwen. En moet je dus goede sterke auto's hebben om er doorheen te rijden. In Nederland hebben we misschien één keer in de periode nog sneeuwen. Hier is dat elk jaar een heel soort. Maar mijn vriend die zei ik, zijn huid die zei, ik hier altijd een truck. En echt een man die rijdt in een truck. Ik stap maar even in mijn eigen Lietse autootje. Ik moet nog even naar de winkel toe. En ik wil je maar even zien laten hoe gigantisch volle ruimte er is voor de auto's. En laten we eens zien. Dit is 3,10 meter breed. Nou, het parkeerplak is hier 6,20 meter lang. Maar dan ben ik ook wel heel benieuwd hoe groot binnenplakken nou krijgt in Friesland. En zo is dan auto's, een grote truck, überhaupt pas in Friesland. Nou, dat zien we dan eens even opnemen. De breedte is hier maar 2,60 meter. 4 meter en 20 centimeter. Daar past een Chevrolet Silverado echt nooit in. En, waar zit er weer in? In een Grutte of in een Lietse auto? Drop het in de comments.